De plotselinge sluiting van het fietspad bij Burghaamstede leverde vorig jaar verbazing en gefronste wenkbrauwen op. Maar afspraken moeten een nieuwe sluiting voorkomen. We moeten gewoon een goede fietspad leggen. Dat doen ze in Wallacheren ook. Hè? En hier zijn nog veel toeristen. Dus. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Kansen nog niet verkeken voor bus naar Rotterdam. En gestrande bultrug trekt veel bekijks. Goedenavond. Al jaren is er gedoe over het fietspad tussen Burghaamstede en Renesse. Flinke gaten in het wegdek, Staatsbosbeheer dat zonder overleg het fietspad afsloot en na vele boze reacties dan toch weer opende. Maar nu lijkt er dan eindelijk een oplossing voor deze fietspadgate in zicht. Nu is het zorg van hoe gaan we dat dan oplossen met elkaar in de toekomst dat het pad altijd open blijft. En die afspraak hebben we in ieder geval echt met elkaar gemaakt. Het pad gaat niet meer dicht. Ja, een fietspadgate mocht je het wel noemen. Nadat vorig jaar Staatsbosbeheer dit pad op slot gooide omdat er gaten waren ontstaan. Simpelweg was het te gevaarlijk geworden. Maar het leidde tot woedende reacties van inwoners en ondernemers in zowel Renesse als Haamstede. Want dit pad is het enige fietspad tussen beide dorpen. Hoewel het pad na alle commotie weer open ging, blijven de gaten komen. Dit is een van de gaten die nu weer aan het ontstaan is. Het is nog geen gevuld pad. Als ik even hier graaf, kom je op het zand. Maar als je ziet hoe dun het pad hier is, zonder fundering eronder, hier zand, dan kan je al zien dat dat niet lang stand houdt. En dat is het probleem. Er ligt geen fundering onder het fietspad. Maar nu de handen ineengeslagen zijn, kan er gewerkt worden aan een oplossing. Dat betekent dus dat we 3 scenario's hebben. Dus in de beton leggen of een halve verharding. Of nog dit echt weer zo in oorspronkelijke staat brengen. Maar dan wel met een meerjarige onderhoudsbudget erbij. Want ja, anders dan zijn we over 3-4 jaar weer op hetzelfde punt. En dat willen we nou juist voorkomen. En het liefst dus met fundering. Zij blij, hij blij, maar vooral de gebruiker blij. Ja, natuurlijk moeten we gewoon een goede fietspad leggen. Dat doen ze in Wallacheren ook. Hè? En hier zijn nog veel toeristen. Dus moet je echt voor de fietsers zorgen. En met de scootmobiel is het ook wel fijn, denk ik, als het weer egaal is. Ja, En dan weer genieten van het uitzicht. ja, het is hier prachtig om te rijden natuurlijk. Echt heel mooi. En de vraag is dan natuurlijk, wie gaat het betalen? Ja, dat is zeker, want wij hebben voor natuurbeheer wel wat inkomsten als het gaat voor recreatief medegebruik en beleving. Maar dat is minimaal, dan kunnen we 1 keer op een jaar een kant van het pad mee maaien. Dus we moeten het echt wel vanuit andere inkomstenbronnen gaan krijgen. Er zijn gewoon toezeggingen gedaan door zowel provincie, Staatsbosbeheer als gemeente om daarin mee te gaan denken. En daar heb ik alle vertrouwen in. Maar daar heeft nog niemand met de portefeuille gewapperd. Nee, dat moet je ook niet te snel doen. Hè. Dan moet je ook goede afspraken met elkaar maken voor de toekomst. En dat is eigenlijk in het verleden niet gebeurd. En daarom sta je hier. Maar het vertrouwen is er nu wel dat dat in de toekomst gewoon goed blijft. Omdat die gesprekken nu dusdanig goed zijn geweest en met elkaar om tafel. Ja, nee, klopt. Je weet elkaar te vinden en iedereen zit er met dezelfde intentie. Dat pad open houden voor Schouwen-Duiveland. En dat is gelukt, dus dat houden we vast. In september zitten de organisaties opnieuw met elkaar om tafel en moet er een knoop doorgehakt worden over welke definitieve oplossing er voor dit fietspad komt. Daarmee is het fietspad in ieder geval voor de komende jaren gered. De provincie gaat na protesten van de gemeente Schouwen-Duiveland nog een keer kijken naar de mogelijkheid om de rechtstreekse bus tussen Zierikzee en Rotterdam in stand te houden. De provincie wil de bus straks maar tot Oude Tongen laten rijden, omdat passagiers daar kunnen overstappen op een andere bestaande bus naar Rotterdam. Een goedkopere oplossing. Maar volgens Schouwen-Duiveland levert de overstap een kwartier extra reistijd op. Vanaf volgend jaar zijn mobieltjes, tablets en smartwatches niet meer toegestaan in het klaslokaal. Dat heeft het ministerie van Onderwijs afgesproken met verschillende onderwijsorganisaties. Alleen als er een speciale reden is, zijn de apparaten toegestaan tijdens de les. In Zeeland hebben meerdere scholen al een mobieltjesverbod ingesteld. De afgelopen tijd waarschuwden verschillende experts al voor de gevaarlijke gevolgen van mobieltjes in de klas. Ze leiden te veel af en hersenen van scholieren zijn onvoldoende ontwikkeld om de prikkels van smartphones te weerstaan.
Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen breidt het aantal peutergroepen in Axel uit. Nu is er maar 1, maar dat worden er 3. Voor de huidige groep waren wachtlijsten, maar die lopen terug zodra de nieuwe groepen opengaan. De kinderopvang kampt met personeelstekorten, maar dat belemmert deze uitbreiding niet. Nee, we hebben geen blik personeel opengetrokken. Eigenlijk zijn er de huidige medewerkers zijn gaan uitbreiden qua uren. En op die manier kunnen we het nu realiseren. De nieuwe peutergroepen gaan eind augustus open. En wethouder Jon Herselman van de gemeente Capelle moet tekst en uitleg geven over het reclamespotje waarin hij speelt. In de reclame prijst de wethouder een voedingssupplement aan. Oppositiepartij Gemeentebelang vraagt zich af waarom Herselman alleen toestemming aan het college van BMW heeft gevraagd en niet aan de gemeenteraad. Daarnaast vindt de partij dat het spotje de indruk kan wekken dat de gemeente de vitaminepillen aanbeveelt. Een slimme bril die specialisten laat meekijken met verpleegkundigen, waardoor die meer patiënten kunnen behandelen. De Smart Glass heet die en hij wordt volop ingezet bij revalidatiecentrum Revant in Goes. Want in deze tijden van personeelstekorten in de zorg zijn zulke technische snufjes hard nodig. Dit is hem, de Smart Glass. Op locatie kan een verpleegkundige of bewegingsdeskundige hem opzetten en dan kunnen de collega's vanaf hun bureau meekijken. En dat levert volgens Revant veel tijdswinst op. We doen wel eens huisbezoeken en dat doen we dan vaak met 2 therapeuten naar het huis van de patiënt. Nu kan bijvoorbeeld 1 therapeut naar het huis van de patiënt gaan en de andere therapeut vanuit ons centrum meekijken hoe het thuis gaat. Dus dat scheelt ons een paar keer reistijd inplannen. Als er een wond is het beeld heel scherp. Dat is de grote meerwaarde ten opzichte van gewoon videobellen. Dus dan kan ik op afstand de wond zien en dat mee het behandelplan maken. Dus we gebruiken het eigenlijk op heel veel verschillende manieren hier. En zeker naar de toekomst gekeken zal dat tekort aan zorgpersoneel alleen maar groter worden. En dan zijn dit soort middelen des te belangrijker om toch nog de juiste zorg te kunnen bieden. Ik zie nu iets zwarts aan de linkerkant nog in beeld, waardoor het niet helemaal scherp is. Zou je de camera nog iets kunnen bijstellen? Kijk naar boven, ja, juist. Dan hebben we op ooghoogte goed zicht. Ja, helemaal goed. Het loopt heel soepel. Snelle verbinding, de communicatie is luid en duidelijk, het besturingssysteem is makkelijk. We staan nog aan de start van het project, dus we moeten nog veel meer mee gaan werken. Maar de ervaring tot nu toe is prettig, enthousiast. De voordelen die wij ervaren is dat je eigenlijk door middel van de bril op je hoofd je handen ook nog vrij hebt om te kunnen handelen. En dat is het voordeel ten opzichte van even filmen met een telefoon die je ook nog vast moet houden. Dus je kan daadwerkelijk in de behandeling ook even ingrijpen mocht iemand toch een misstap doen of iets nodig hebben, dat je je handen vrij hebt. En wat zijn de voordelen dat er mensen mee kunnen kijken? Op welke manier levert dat voordelen op? Tijd. Reistijd binnen Zeeland. Ja, van alle kanten komen ze hier eigenlijk revalideren. Dus als je vanuit de Hulst helemaal naar hier moet komen rijden voor een therapiesessie, in plaats van dat je even mee kan kijken via Teams, dat scheelt gewoon ontzettend veel tijd voor de mantelzorgers. Ja. Ja, en voor jullie natuurlijk. En voor ons. Ja, en voor de huisbezoeken scheelt het ontzettend veel tijd en die tijd kunnen we goed gebruiken. Ja. Kan je nog heel even kijken bij de trap om er even recht voor te staan, Mariska? Zodat ik even goed kan kijken hoe het traplopen daadwerkelijk gaat bij meneer. Oké, prima. En gaandeweg komen er ook steeds meer nieuwe toepassingen bij. We hadden eigenlijk het plan in eerste instantie om het te doen voor de artsen die op afstand zitten. In de weekenden en avonden. Maar we komen er gedurende de tijd wel achter dat er zoveel meer toepassingsmogelijkheden zijn. Dat we zeiden, nou, het is leuk dat we dat ook kunnen uitbreiden. Ja. De bultrug die is aangespoeld op het strand bij Nieuw-Haamstede is vanmorgen door onderzoekers ontleed en opgeruimd. Het dier werd sinds de vondst extra in de gaten gehouden uit angst voor diefstal van waardevolle onderdelen van het dier. Het opruimen van morgen trok veel bekijks. Als een soort slagers gingen de onderzoekers de bultrug te lijf. Met grote en kleine messen werden stukken afgesneden. Allemaal om meer te weten te komen over bijvoorbeeld de doodsoorzaak. Ja, als we erachter kunnen komen zou heel mooi zijn, maar dat is misschien wel heel moeilijk bij deze. Maar mogelijk dat we toch nog iets vinden. Want de bultrug is al lang dood en in verre staat van ontbinding. Het onderzoek trok vanmorgen tientallen belangstellenden. Want een bultrug van dichtbij bekijken, dat is toch wel uniek. Ja, nieuwsgierig hè. Ja, toch even kijken hoe de soms bij tijd zien. Is nog een beetje uit te houden zo met die geur?
Ik heb geen reuk, dus dat is prima zo voor mij. Af en toe komt dat dus lekker uit. Dat komt helemaal goed. Resultaten van de onderzoeken worden pas over enkele weken verwacht. Er was nog redelijk wat zon en vooral ook stapelwolken. En op de meeste plaatsen ook droog bij maximaal 21 graden. En hoe anders wordt het de komende uren? De kans op buien neemt toe. Vannacht en morgenochtend is het ronduit regenachtig. Met vannacht ook kans op windstoten tot 90 km per uur. En later op de dag minder wind en ook droger bij maximaal 20 graden. En dan nog eventjes dit, want zojuist is bekend geworden dat het illegaal geplaatste slavernijmonument op de boulevard in Vlissingen weg moet. Dat heeft de burgemeester van Vlissingen besloten en laten weten aan de initiatiefnemers van het monument. Meer hierover op onze app en op onze website omroepzeeland.nl. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Waai niet weg en nog een hele fijne avond.